Mijn naam is Johannes Wiersma en ik ben vrijwilliger 34 jaar. Ik ben Jan Daams en ik ben ook van begin jaren 80 erbij. Siebe de Vries en ik ben vrijwilliger, nou ja, allemaal met elkaar voor 40 jaar denk ik. Mooi. We staan weer mooi te plak. De kras kunnen we beginnen. Wat binnen nou die laatste tarierings voor je? De boel klaarzetten. Ja, als alles klaar staat, dan ben wij klaar en voor de rest is het ons bestuur en de jury om alles vast te leggen. En wat is er nou zo leuk aan het vrijwilligerswerk? Nou, ik denk gewoon dat omdat je er zo lang bij bent, ja, is het nog wel vrijwilligerswerk uiteindelijk. Ik denk gewoon dat dit er denk ik insloept op die of andere manier. En ja. We kunnen geen afscheid nemen. Nee, je doet het er mooi en je jaren erbij en ze kennen je al jaren en nou niet meer op. Er binnen zoveel dingen dat je zegt van, ja, het is, ja. Ja, ze kennen je al, ja, maar op het tijd zit net zo volle meisjes, hè? Nee, nog net, maar Nee. ja, dat is... Maar de meesten er hoeven hè? net alles te zien wat we doen, dus... Maar hier is de kras, ik wil eens. En hij hem nou ook alle drie zelf krast. Ik alleen. Siebe het krast. Jan net en Nee. Johannes ik net, nee. Maar ja, ik ben er eigenlijk wat er mijn vrouw bij kom. Mijn vrouw die schenkt altijd koffie haar hele leven al. Ja, en op laatst moest ik maar uiteindelijk. Dus, Ja, ze hebben me vregen en nou ja. een En dat beetje doe ik vrijwillig dan. verplicht. Ja, dus. Nou, Maar goed, dat is, ja. Zo is het gangen. ja? Nou. Maar wat dat omgeeft, ja, jou zet in voor die sport en jou weet ik het beste wat het inhoudt, maar dat hield voor je beiden dus een stuk minder. Ja, maar we hebben in de zijn rollen familie of kennissen en die zijn herstel diert om dat en dat te doen. Ja, nou, dan begin je eraan. Dan wil je toch erbij inloekt. Nou, en dan maak je er jullie van te gieren, want dat is eigenlijk zo'n mooie gezelschap met elkaar. Ja. Dat is, ja. Ja, we hebben een goed ploegje met elkaar en we weten waar we van daar binnen, dus ja, het gaat alweer automatisch. Maar één ding is Joert wel weer duidelijk. Voor zijn autocross heb je deelnemers nodig, maar ik vrijwilligers. Zonder meer. Zonder vrijwilligers kun je helemaal niet draaien. Wij zijn net de enige vrijwilligers. Ja.